Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het eerste bericht gaat over Crefona dat door het oog van de naald is gekropen. Dat is het crematorium hier op Curaçao. En bijna kon het crematorium niet meer werkzaam zijn. Dat lag aan het feit dat er dringend onderdelen nodig waren. En vanwege de orkaan in Florida konden die niet op tijd worden aangeleverd. Maar de Extra die heeft in een soort terugblik laten weten vandaag op de voorpagina van de krant dat het door het oog van de naald is gekropen en de crematies op Curaçao geen achterstand hebben hoeven oplopen. Het is al 20 jaar Crefona hier op Curaçao en de vraag naar crematies is alleen maar toe aan het nemen op het eiland. Volgens minister Silvania is er een zoektocht gaande naar een directeur van de huisartsenpost, de HAP. Dat heeft Silvania in het parlement gezegd. De huisartsenpost is de afgelopen dagen veel in het nieuws. Er is 2 dagen lang gesproken in het parlement over deze huisartsenpost. Maar tot nu toe is er geen directeur gevonden. Er is wel een interim-directeur, dat is Jean-Pierre Doran. En ook is er een raad van commissarissen die let op de leiding van de huisartsenpost. Maar juist nu in tijden dat er zoveel te doen is over de post, er is een motie aangenomen eerder deze week, is een directeur van groot belang, zo zegt de minister Silvania van Gezondheid. Daar wordt dus nog naar gezocht. Szabó verbaasd over armoede. Dat gaat over de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Zsolt Szabó. Die heeft in de Eerste Kamer tijdens een kennismakingsgesprek dat hij verbaasd is over de armoede op het eiland. Hij heeft een bezoek gebracht aan alle 6 Caribische eilanden van het Koninkrijk. En daarbij viel hem op dat er veel mensen onder de armoedegrens leven. Hij komt met verschillende ideeën. Zo zou er volgens hem meer moeten worden geïnvesteerd in landbouw, zodat de prijzen in de supermarkten kunnen dalen. En ook heeft hij aangegeven dat zijn eerdere punten, deugdelijk bestuur, solide financieel beleid en zelfredzaamheid, ertoe moeten leiden dat er op de eilanden minder armoede is. Hij is aangesteld voor 4 jaar, zoals het hele kabinet schoof. En hij hoopt dat tijdens zijn ambtsperiode de mensen een betere levensomstandigheden krijgen op de eilanden. Dat is zijn streven. Vanmiddag wordt convenant getekend. Dat is na lang onderhandelen tussen de ambtenarenvakbonden en de regering. En gisteren werden ook de leden van de verschillende ambtenarenvakbonden op de hoogte gesteld van de plannen. Die zijn akkoord gegaan. Dus vanmiddag om 2 uur gaan de vakbonden een convenant met de regering tekenen over de zogenaamde kortingswet. Die wordt afgeschaft per 1 januari 2024. Die kortingswet hield in dat er 12,5% werd gekort op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Er is ook een akkoord bereikt over de achterstallige betalingen die de regering in december 2024 zal betalen. Evenals de loontreden van 2018 en 2019 en een eenmalige uitbetaling, oftewel lamsam van 3%. Begrotingsbehandeling moet effectiever, dat zegt Anna-Maria Pauletta van de PAR en ook andere parlementariërs zijn het met haar eens. Het is weer de periode van de behandeling van de begroting. Dat is volgens sommige mensen saai, niet doorzichtig en daarmee niet transparant. Dat moet anders, dat ook de bevolking weet wat er aan de hand is. Het zijn vaak hele lange, langdradige behandelingen en Pauletta heeft in het parlement zelf opgeroepen om dat op een andere manier aan te gaan pakken. 50.000 toeristen in september, dat heeft het Curaçaose Toerismebureau bekendgemaakt. Elke maand wordt er gekeken hoeveel toeristen Curaçao in de afgelopen periode hebben bezocht. Bijna 50.000 in september en dat is 8% meer dan in september vorig jaar op Curaçao. Maar als je het allemaal bij elkaar optelt, is Curaçao bezig aan een indrukwekkend jaar. Er hebben al meer dan 500.000 mensen Curaçao bezocht in 2024. Bijna 514.000. En dat is al een record. Er werd gestreefd om heel 2024 670.000 bezoekers op de teller te hebben. En dat lijkt te lukken. Top 3 van landen die het liefst naar Curaçao komen. Nummer 1 nog steeds Nederlanders, die komen hier graag. In september meer dan 17.000. Verder Amerikanen, die komen ook graag naar Curaçao, bijna 12.000 in september. En op de derde plaats Brazilianen,
kwamen meer dan 3800 Brazilianen in september naar ons eiland. En als je het vergelijkt met een jaar eerder, in september 2023, is dat een stijging van 24%. De Ruiterkade was heel vuil en is nu een stuk schoner. De Extra heeft gesproken met meneer Franklin Filomena. Die heeft op eigen beweging de Ruiterkade opgeruimd, schoongemaakt. Het is natuurlijk veel mooier voor de toeristen die ons komen bezoeken, maar ook voor de mensen zelf hier op Curaçao. Hij zei dat het onacceptabel was dat de eerste indruk voor veel mensen van Curaçao de vuilnis is op straat. Daar moet wat aan gedaan worden. Hij heeft nu zijn eigen inzet getoond en hij heeft het schoongemaakt. Maar hij hoopt dat het voorbeeld door anderen opgepakt zal worden en bijvoorbeeld ook door de overheid. Maar laten we met z'n allen proberen Curaçao schoner te houden, zo is zijn boodschap. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar heeft de politie 6 mensen gearresteerd. Het gebeurde gisteren en dat heeft allemaal te maken met een incident dat enkele weken geleden plaatsvond in de middenregio, de Middle Region van Sint Maarten. Er was een poging tot moord, illegaal wapenbezit en nu in de vroege ochtenduren van woensdagochtend zijn er een reeks huiszoekingen en arrestaties uitgevoerd. Er werden 6 personen aangehouden in de leeftijd tussen 19 en 50 jaar. Na het eerste verhoor werden 5 van de 6 personen in voorlopige hechtenis genomen. Eentje werd vrijgelaten. Op Sint Maarten wordt al lange tijd gezocht naar mensen die illegaal wapens hebben. Er zijn verschillende incidenten geweest. Moorden zijn er gepleegd, pogingen tot moord. En de politie zit er heel flink achter en heeft dus nu 5 mensen van straat gehaald. Dick Advocaat zegt dat de Gold Cup mooi zou zijn. Dat heeft de bondscoach van het Curaçao's voetbalelftal gezegd na de overwinning afgelopen maandag tegen Granada. Curaçao staat er weer een beetje beter voor bij de CONCACAF Nations League en heeft alles in eigen hand. Als het in november wint van San Lucia en van Saint-Martin, beide wedstrijden worden op Curaçao gespeeld, dan wordt Curaçao koploper en nummer 1 in Pool B en verzekert het zich van plaatsing voor de Gold Cup komende zomer in de Verenigde Staten. Als we hierin slagen, zou dat prachtig zijn, aldus de bondscoach. Hij zei dat de tweede wedstrijd, die afgelopen maandag tegen Granada werd gespeeld en die gewonnen is, erg belangrijk is geweest. Voor het vertrouwen, want de eerste wedstrijd was 0-0 en volgens hem is het vertrouwen in het team teruggekomen. En maandagavond in het hotel gingen ze met z'n allen tv kijken en zagen hoe koploper San Lucia met 4-0 verloor van Saint-Martin. En dat gaf de spelers nog meer hoop. Dan gaan we heel even naar Bonaire, want er is natuurlijk veel nieuws geweest over de krokodil. De krokodil, daar wordt nog naar gezocht. Mensen wachten tot ze meer beelden krijgen van de krokodil. Maar er is nu ook een videootje geplaatst van een ranger van Stinapa
op zoek naar de krokodil, maar zonder resultaat. Het heeft tot veel reacties op sociale media geleid van, gaan we nu allemaal filmpjes plaatsen van mensen die zoeken naar de krokodil en de krokodil wordt niet gevonden. Dat wordt nog hilarisch. Niettemin, er wordt nog steeds gezocht naar op Bonaire en mensen mogen in Sorobon het strand op en als ze willen gaan zwemmen is dat op eigen risico. Dan gaan we naar internationaal nieuws. We gaan naar Venezuela, want familieleden van gearresteerde demonstranten bivakeren voor de deur van de gevangenis. Ze eisen vrijheid voor de gevangenen en stellen geen terroristen, geen criminelen. Onze jongens zijn onschuldig. Het gaat over de gevangenis met hoge beveiliging in Tucuyito, in Carabobo. En het gaat om enkele tientallen, vooral moeders, die uit verschillende staten van het land naar de gevangenis zijn gekomen. Onze kinderen zijn geen dieven, geen moordenaars, geen schurken, geen terroristen. Ze moeten vrijheid krijgen. Het gaat erom dat jongeren zijn opgepakt, vaak jongeren, in verband met de manifestaties tegen president Maduro. Volgens de moeders zijn de omstandigheden in de gevangenis heel slecht. Hebben heel veel mensen, van de 441 arrestanten, zijn er een groot deel die een aandoening hebben, een medische aandoening hebben. Ze krijgen geen medicijnen, ze krijgen nauwelijks water, ze krijgen zeer slechte voeding. En daarom willen ze dat de jongeren zo snel mogelijk op vrijheid worden gesteld. We houden het voor u in de gaten. En zoals we alles hier in de gaten houden in de regio, om het aan u te brengen voor Extra Journaal. En dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er weer bij bent. Tot ziens. Dag.